belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Bijna 50 verschillende geldlades, dat trof de politie aan in de Mondi bij Cerro Preto gisteren. Dat is de buit van de 26-jarige overvaller met de camouflagepet. Die heeft in de afgelopen jaren vele gewapende overvallen gepleegd op Curaçao. Steeds wist hij er vandoor te gaan in zijn grijze Toyota fiets. Dinsdagavond werd hij tijdens een overval op een restaurant aan de Caracasbaai echter neergeschoten. Hij had kort daarvoor bij het restaurant 2 personen met een wapen en een machete bedreigd. Gisteren werd ook de 21-jarige vriendin van de overvaller aangehouden. Zij bestuurde dinsdagavond de vluchtauto en reed weg toen de overvaller werd neergeschoten. Gisteren werd ze gearresteerd toen ze de man in het ziekenhuis kwam opzoeken. Beiden zouden al hebben bekend veel overvallen te hebben gepleegd. De man wordt nu nog verpleegd in het CMC, de vrouw zit vast. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De politie waarschuwt de bevolking van Curaçao dat het verbergen van iemand die wordt gezocht door de politie een misdrijf is. Dat zei de politie nadat er gisteren 2 huiszoekingen waren verricht in verband met een moord die is gepleegd op 6 januari van dit jaar in de Caya Neblia in Siripapaya. De huiszoekingen vonden plaats in de Caya Strena en Caya Meteorologico. Op 6 januari werd de 30-jarige Jahir Everts doodgeschoten. Hij zou zijn doodgeschoten na een ruzie over vuurwerk. Naar de dader wordt nog steeds gezocht en de politie vermoedt dat hij zich ergens schuilhoudt met medeweten van andere mensen. De Curaçaose oppositie is niet te spreken over de landsverordening uitzonderingstoestanden die door de Curaçaose regering is opgesteld. De oppositie noemt het een dictatoriale wet. In de landsverordening staat aangegeven hoe de regering in de toekomst kan reageren op een calamiteit. Maar volgens de oppositie wordt er vooral aangegeven hoe de rechten van de pers, de bevolking en het parlement makkelijk terzijde kunnen worden geschoven. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. Gisette Severina, parlementariër voor de partij PAR, noemt de landsverordening uitzonderingstoestanden noodzakelijk voor Curaçao. Gisteren werd er over gesproken in de Centrale Commissie van het parlement. Volgens Severina is het noodzakelijk dat de regering snel kan handelen als we worden overvallen door een ramp of een andere calamiteit. Volgens haar heeft dat niks te maken met het beperken van rechten van burgers, maar alles met zo efficiënt mogelijk kunnen inspelen op een ramp. Op Curaçao wordt al lange tijd gesproken over de gevaren van verspreiding van het coronavirus op scholen. Maar volgens epidemioloog Izzy Gestenbloed zijn de scholen geen broedplaats voor het coronavirus. Er zijn wel enkele docenten en leerlingen besmet geraakt, maar dat is procentueel gezien een heel klein aantal, aldus Gestenbloed. De Curaçao's-Nederlandse politica Samira Rafaela is genomineerd voor de titel Vrouw van het jaar 2020 door de Nederlandse editie van het modeblad Harper's Bazaar. Rafaela zit namens de partij D66 in het Europarlement. Ze is onder meer genomineerd vanwege haar pleidooi voor Europese steun voor de Caribische landen. De prijs wordt jaarlijks toegekeerd aan invloedrijke en inspirerende vrouwen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.